Hyper de piep! Asperger! 1, 2. Hyper de piep! Asperger! Hyper de piep! Asperger! Oh, zien we al een beeld? Oh. Ja, zo is wie het gaat. Het is wel zo'n avond, leeflui, dat het memorabel zou worden. Ik sta nee en het is weer aspergepiepertijd in het tijdperk dat dingen anders gaan als dat we dat geren zo willen. Maar goed, voorzien we de aspergepiepers, dus het feestje beginnen. Welkom bij de groeten. De groeten, dat is maar geen vastelavondshow van de aspergepiepers. Ja, luister, om met de deur in huis te vallen. Er is een hoop niet gebeurd dit jaar en een hoop wel. En er zijn nog dingen die ze van ons verlangen. Zo ongeveer dat een beetje gewend zien van de aspergepiepers. Die ik vanavond vertegenwoordig, want we wagen niet met z'n allen in één ruimte. Maar we hebben voor u veel, heel veel. Muziek, amusatie, een bingo-meulen die functioneert. Lastige lui, artiesten, drank mag helaas niet. Maar ja, goed, kleinigheidjes toch, van de ene keer in het jaar. Prijs, nou die hebben we weer massaal in de wacht gesleept. Want als de lui de aspergepiepers een beetje gevolgd hebben, dan hebben ze gezien dat het medailles geregend heeft aan onze kant. Maar dat kan nog niet anders als de hoofdleverancier is voor de grote stad Maastricht. Daarom hadden we ook besloten om bij elke 11e aanmelding een medaille te doen. En ja, goed, we hebben dus lui die kijken vanavond. Hallo Oostenrijk, hallo Vivian, hoe komen ze allemaal vandaan? Oostenrijk, Engeland. Hallo England, this is the great fastelavondshow from the Aspergepipers. Yes, yes, from the big city of Maastricht. Yes, a remarkable city. Hebben we het nog gehad? Nee? Oké. Nou, fijn. Nou, Engeland en Oostenrijk. Het buurland België zal gegarandeerd ook vertegenwoordigd zien. En dan is wat dat betreft de kop een beetje de vanaf. Merci voor je inschrijvingen. We hadden ons meer als 300. Dat betekent dat we kunnen rekenen op ongeveer een 600 lui die zeker kijken. Want die keertje cup, die loert over het algemeen gezien niet alleen. Er zal gegarandeerd ook lui zien die de link gedeeld hebben met lui die geen zin hadden om te betalen. En die geren we voor een appel en een ei of liever zonder cash moeten geven. Och met kijken. Och daarvoor dank. Ik denk dat we ongeveer op een 1200 kijkers uit gaan komen vanavond. Dat is meer dan de gemiddelde zitting in Limburg. Ik denk dat al een wel jaloers zal zien op ons, aspergepiepers. Maar één ding moet ik zeggen, het is vandaag zaterdag. Het is vandaag zaterdag en normaal, maar ja, wat is normaal in een jaar wie dit? Normaal zou nu op het stadhuis plaatsgevonden hebben de sleuteloverdracht. Veel hebben die al gehad. We hebben namelijk de sleutel al liggen. Een prachtig kleinoot, ik zal hem erbij leggen bij alle schoen dingen die we gekregen hebben. Een prachtig kleinoot, dat veer, daar heb je de filmpjes al van gezien, bij u gebracht hebben. Maar één ding ontbreekt, en daar kan ik niet voor zorgen op dit moment. Want vannacht word ik wakker en ik dacht, Erik, dat kind toch niet zo zien dat er een aspergepiepers show plaatsvindt op de zaterdag, boe normaal gesproken nu de lui al zwetend bij Pieke Potlood zouden staan om dat te krijgen wat ze verdienen. De fans van de aspergepiepers, de lui die de aspergepiepers een warm hart toedragen. Dan waren ze gekomen van een televisietoestel uit. Hoe ze nog geloerd hadden waar
de sleuteloverdracht, de machtsoverdracht, met een fantastische toespraak. En daarom ben ik vanmorgen vroeg opgestaan. Want moet de gemiddelde tempelleer een half jaar over deed, dan zien de aspergepiepers zo met 40. Geen punt voor de jongens. Daarom open ik met onze eigen toek. Leef vastelavondsvierend volk van Maastricht. Wat had het een magnifiek jaar moeten worden. Wat had het een inspirerend jaar moeten worden. Wat had Maastricht zich op de kaart kunnen zetten. Wat had Maastricht kunnen genieten van Maastricht. Zo wie veel zeggen, Eus Maastricht. En de volle merit, hoe veel weken geleden een de prins uitgeroepen zou worden, onder het mom van, zo'n gooien hebben veel nog niets gehad. En de volle vriendhof, hoe Eus alle trots en volksvertegenwoordiger André Rieu, met Egaia de wereld naar binnen had laten vliegen om te laten genieten van een stukje muziek. Hoe de horeca met vol terrassen een stukje hospitality kostuinen, hoe bij de Michelin-sterren niet aan te slepen waren. Hoe onze koning met een portie Maastrichtse gastvrijheid binnengehaald was geworden, dat heer zich af zou vragen of heer niet beter Château Bethlehem had kunnen overnemen van mise en place. Dat had hem vuil commentaar geschild over reisjes naar het buitenland. En een Haagse bed and breakfast was best origineel geweest in Maastricht, aangezien daar ene keer per jaar toch gebruik van gemaakt kon worden tijdens de memorabele sleuteloverdracht op Eus stadhuis. Dat stadhuis dat vandaag ook het toneel had moeten zien voor de sleuteloverdracht en het jaarlijks getoek. Maar niks van dat al. De burgerij zit thuis achter muur en vensters te wachten op wat komen gaat. En dat is zeker geen vastelavond. Geen vies, geen verkleden, geen muziek, geen mommaskers, geen creaties, geen cortège, geen bontensturm, geen rijenloed, geen moorswief, geen harmoniekes concours, geen chic en schoen, geen lui op straat, niks. Terwijl het voor Remy Rousseau toch een jaar van inspiratie had kunnen zien. Maar ja, wat had ik kunnen schrijven? De rotzooi mag dan wel niet in deze voor de eerste keer proper stad op straat liggen, maar de inspiratie ligt voor het oprapen. Terwijl zien collega's de coronakilo's de vaan aan het rennen zien met medailles en oorkondes van deur tot deur, als waren ze het enige geloof aan het verkondigen hoe Maastricht wel voor op de knieën gaat. Had heer in de pen kunnen kroepen en zich te groot kunnen doen aan een stukje onvervalste retoriek, hoe het stadhuis naar verschillende mislukte koeps hun vinger bij af had kunnen lekken. Want wat heeft Maastricht zich laten zien dit jaar? Van goeie en ook minder goeie kanten. En die had heer allemaal kunnen uitlichten, want in Maastricht, daar brandde de lampremie. En wel letterlijk. Ga maar kijken bij het gouvernement. Rood, geel en groen. En niet een beetje. Nee, boete. En binnen. Om de indruk te wekken dat de vastelavond er toch stiekem is. Of om de indruk te wekken dat er toch nog lui aan het werk zijn. Die zouden nu toch officieel thuis moeten slapen. Ik bedoel aan het werk moeten zien. Of is het een beetje verdeel en heers?
dat de leeglui van al die culturele instituten, wie het theater aan het Friedhof of de muziekgieterij, die al een jaar toe tegen de muur opgeroepen, het gevoel te geven dat ze toch nog mettellen. Of om Den Haag te overtuigen dat de subsidie voor cultuur, die voor ons stad Maastricht sowieso al te min is, toch nog goed besteed is. Er moet ergens toch nog ene wakker zijn geweest en de culturen waren hard hebben willen toedragen. Want in al die culturele malaise is er toch nog de mogelijkheid gevonden om een vacature van een nieuwe directeur aan het theater aan het Friedhof te vinden. Geloof me, dat is geen makkelijke taak. Ik zal nog even kort de inhoud van de taakomschrijving voorlezen, zodat we dat ook op het internet niet kunnen vinden. Betrokkenheid en binding met de Maastrichtse cultuur. Zorgen voor een regionale samenwerking met Aken, Luik en de stad in de buurt. Een goede samenwerking met het conservatorium, de toneelacademie en andere culturele instellingen. En last but not least, de capaciteit om er een zelfstandig functionerend bedrijf van te kunnen maken. Ze hebben immers gevonden en ik ben er heilig van overtuigd dat ze die gooi gevonden hebben. Daar gaan we zeker niet aan twijfelen. Maar de ene wakkere, dat moet toch iemand zijn geweest die op elke functie in deze stad een kruising van Superman, Hans Klok, Pieper de Klein en Sinterklaas denkt te vinden. Verstond dat te diks gekleurd op. De moraal moet hoog gehouden worden en daarom zal het wel gebeuren. Zien dit geloven zal ik maar zeggen, en om de meer het vol te krijgen, daarvoor hebben we weer een prins nodig. Om de Friedhof vol te krijgen, hadden we de 11e van de 11e. Om de theater vol te krijgen, in Maastrichts Volkstheater, en om de straten veilig te houden, schijnbaar de Angel Side. Het besef is goed genoeg in deze stad om te begrijpen dat ze de lui nodig hebben om het te laten gebeuren. Voorzien het ook op alle digitale platforms. De cruisridders die opstonden om Maastricht een hart onder de riem te steken en de dingen te doen die wel kunnen. In één woord, fantastisch. De tempeliers die medailles uitdelen, artiesten die onder vermelding van een bankrekening normaal liedjes lopen te zingen en de voorganger van dit jaar, de kemeleers, die al begonnen met de houpin uit te reiken vroeg in het jaar. Ja, die uit week. Met vastelavond is er een beetje toeken onderin en dat zien we hier. En week begon eigenlijk al met een vuursprong. Dus zoals bekend zeggen, de Malteser cruisridders als voor de tot nieuw leven geroepen brouwerij maken geloven. Maar de wedstrijd is nog niet gespeeld. Daar is nog comedie genoeg. Dus hier het tempeliers luistert goed naar wat de toeka van eure hofleverancier te melden heeft. Het hoeft geen vastelavond te zien om een kanon af te scheten. Er is jummers toch geen mens op straat. De raaks geen. De lui zitten thuis en daar moesten ze bereiken. Met creativiteit en communicatie van exquise kwaliteit. Die lui die over het tijdje weer van Eus Maastricht maken geneten. Van Eus schoen stad. Maar wiek ligt een beetje voor. Prachtige programma's over de historie van de vastelavond en die beelden. Ze zien magnifiek. Maar iedereen weet dat historie vandaag wordt geschreven. En daar wordt pas nog geluisterd op de shoot van een oude mens. En een mens die het schoens heeft metgemaakt en gaat te vertellen heeft en nog droomt van wat er in de toekomst had willen bereiken. En die toekomst, die moest je nu zo heel beschermen als het verleden. Maastricht beschermt zichzelf niet meer. De stadsmoer die kijkt zichzelf wel om. Het heeft amper zin om zichzelf nog te beschermen. Er is nog veel te winnen, geloof me. De noetskis hoeft niet van stal gehaald te worden. Wieg is inmiddels schoener als de binnenstad aan het worden. En dat is voor die wat in de volksmond het beloofde land woont, een bittere pil om te slikken. Die gaat loeren naar oude foto's op internetplatforms in bijvoorbeeld oude foto's van Maastricht, Zuid, wie schoen de binnenstad waar. En ik zeg met recht waar,
Of moet het de bedoeling zien, zoals wie 75 jaar geleden, dat eerst Wiek bevrijd wordt en toen de binnenstad? Maar ja, dat moet het zien. Dat Den Haag al zijn uitspraken bedoeld heeft om de vijand om de tuin te leiden. Het Maastrichter Gers-offensief. Halpin, ik kom dich knoevelen. De stratenveger komt er aan. Verschrijven vandaag historie. Er wordt nog maar één demonstratievergunning afgegeven en dat is die van de Boon te Sturen. Verzamelt u aan de statie en gaat verkleed met rammel en toet in een virtuele rijaloet richting de Vriethof. Uit burgemeesterse Annemarie Pentestrake voorop als boerenstratenveger Jeanne d'Arc van Maastricht. Met het roet geel-groen en dus eigen roet en wit hoog in het veendel. De Maastrichter Gers weer uit de fles te laten komen. Een voorbeeld van iemand die de sleutel met 3 dagen hoeft af te geven. Demonstrerend tegen de verschrikkelijke leegstand in de binnenstad. Zodat Maastricht weer het pleetje was van voor de afbraak van al dat schoens. Dat de lui weer flaneren en kunnen kijken naar een stuk historie. Historie die vandaag geschreven wordt als die planken weer voor de vensters uitzien en de talloze beurtjes met te huur weer tevoorschijn komen. Die hopelijk iets weer historisch zien. Als al die panden door binnenstedelijke entrepreneurs geseerd worden met de vastelavond. Just wie de aspergepiepers goeie zeer maken bij onze hospice Gilbert Rooyen van Pieke Potloed, onze hoftempel. Zeg ik vanaf deze nu al historische plaats met de woord van wat mijn tweelingbroer geschreven heeft op dit prachtige lied. Maastricht bloeit langzaam leeg. Hoe me vroeger toch zo goed op wal, ik noem me op een kletskop zonder haar in de ghetto. De ondernummer jank. Als ze op een drukke dag naar zijn winkel op, kan heer de binnenstad niet terug, de ghetto. Ze mich wat is aan de hand. De kleine man keek moordenbrand. De ene naar de andere winkel, ik leeg in Maastricht. Heet op het stadhuis gaan door, dat ene zich de klote short. Het centrum wordt een echo put en kijk nu eens naar Wiek. Die lachen zich aan stief. Op de venster van ieder winkeldeur plak het beurtje, ik ben te huur. De ghetto. Zo, nu heb ik 10 minuten van mijn serieus kant kunnen genieten. Maar dat is ook het maximale wat ik vandaag te brengen heb. En voor u in petto had. Veel zeggen vanaf deze kant. Lang leven Maastricht. Lang leven de Maastrichter vastelavond. Hyper de piep! Asperge! Voor beginnen met de Maastrichts volkslied. Voor het bevel voor u in petto. Ga ik amuseren vandaag.